kunnen paarden tandpijn hebben? Paarden gaan in het wild toch ook niet naar de tandarts? En blijven paardentanden levenslang groeien? Feit of fictie? 2 toonaangevende dierenartsen met een grondige expertise in tandheelkunde bij paarden ontrafelen diep gewortelde mythes en onthullen de waarheid achter elke knarsende vraag. Aan de tand gevoeld. Een veelgestelde vraag is: vanaf welke leeftijd moet mijn paard naar de tandarts en om de hoeveel tijd zou die moeten gaan? Vanaf welke leeftijd is eigenlijk bij zeker de bereden paarden voordat ze zadelmak gemaakt worden. Dus in praktijk komt dat neer op 2,5, 3. En dat is de leeftijd waarop er veel gebeurt in een paardenmond. Paarden hebben melktanden, of toch al sinds de eerste 3 kiezen, komen eerst in melktandvorm voor. En worden dan pas gewisseld tot volwassen tanden. En bij het wisselen wil er af en toe wel eens iets fout lopen. Op het beeldje dat we zien is dat is een melktand, dus een dop. In de meeste gevallen valt hij er vanzelf uit, maar niet altijd. Als een paard op die moment dan ook nog een bit in de mond krijgt en een neusriem die wordt aangesnoerd, wel, dan kan gewoon het feit dat daar een losse melktand zit al voor wat klachten en ongemak geven. Maar wolfstandjes, scherpe puntjes, allerhande afwijkingen die we heel frequent zien bij jonge paarden, kunnen de eerste bereden pasjes toch wel sterk bemoeilijken. Dus bij een jong paard absoluut voordat hij bereden wordt of voordat hij zadelmak gemaakt wordt, dus in praktijk vanaf 2,5. Dan bij de volwassen paarden, en dan spreken we over paarden vanaf 5 jaar, is een jaarlijkse controle aangewezen. Bij de jonge paarden vermis dat er daar nog veel verandert in de mond. En laten we zeggen tussen 2,5 en 5 is het halfjaarlijks tot jaarlijks. Een beetje afhankelijk van het paard, van de ruiter, van de klachten. Dus bij de volwassen paarden vanaf 5 tot de gevorderde leeftijd, 17, 18, is in principe een jaarlijkse controle aangewezen, indien er geen noemenswaardige klachten zijn. Bij de bereden paarden is het belangrijk om ook het aspect van het rijtechnische zeg maar, mee te nemen. En daar zijn wel wat verschillen. Het voorkomen van bietletsels. We weten dat heel veel paarden in hun carrière een periode met bietletsels doormaken. En die kunnen eigenlijk alleen maar gediagnosticeerd worden als er grondig in die mond gekeken wordt. Dus een jaarlijkse controle vormt in elk geval de basis. Maar bijvoorbeeld bij introductie van een ander biet, introductie van een stang- en trenshoofdstel, is het zeker slim om te gaan kijken of er zich letsels voordoen. Heel vaak adviseren wij onze klanten om bijvoorbeeld de dag voordien toch gewoon met hun paard te rijden als er geen heel grote klachten zijn. Omdat wij op die manier ook heel kleine kneuzingen, heel kleine rode vlekjes als het ware in die mond gaan kunnen spotten. En we op die manier toch advies kunnen gaan geven. Het is ook zeker zinvol om uw biet en uw hoofdstel mee te nemen bij een gebiedscontrole. Als we dan vervolgens kijken naar de oudere paarden. Oudere paarden spreken we, laten we zeggen, sowieso 18 plus. In principe een paard met een gezond gebied gaan wij ervan uit dat hij eerder richting 20, 25 jaar al zijn tanden kan behouden. Maar op een bepaald moment zullen tanden sterk uitgesleten raken, zullen mobiel worden, dus los komen te zitten. Dus bij die oudere paarden zeker jaarlijks. De echte geriatrische, laten we zeggen 20 plus, 22 plus, vaak halfjaarlijks. En zeker ook elke keer als er zich klachten voordoen, omdat het vaak heel onvoorspelbaar wordt. We zitten bij die oude paarden minder in de preventie. We zitten eerder in, laten we zeggen, brandjes blussen. Ook heel belangrijk om aan te geven is, veel klanten hebben bijvoorbeeld een aantal sportpaarden en ze hebben 1 ponytje ter gezelschap en die pony die wordt dan wel eens een keer over het hoofd gezien. Het spreekt voor zich dat ook die pony tandproblemen kan krijgen. Het spreekt voor zich dat ook de man die 2 ezeltjes in zijn tuin houdt, dat die ook nood hebben aan een gebiedscontrole. Dus met andere woorden, alle paardachtigen die er op stal staan, die hebben er baat bij om minstens een keer per jaar en zeker elke keer als er klachten zijn, een grondig gebiedsonderzoek te ondergaan. Dus als conclusie, een jaarlijkse gebiedscontrole is absoluut geen overbodige luxe. Jonge paarden iets frequenter, oudere paarden vaak ook iets frequenter.
En ook ponies zijn paardachtige, ook zebra's zijn paardachtige, ook ezels zijn paardachtige. En verdienen absoluut een jaarlijkse grondige controle.